Fawa Kamimati, welkom bij Leri Sranang. In deze video gaan we zinnen leren. Ik zeg eerst de zin in het Sranang-Tongo en dan in het Nederlands. Abonneer op dit kanaal en geef deze video een duim omhoog. Laten we meteen beginnen. Mi e verstaan san you etaki. Mi e verstaan san you etaki. Ik begrijp wat je zegt. Mi is ik, verstaan is begrijpen of verstaan, san is wat, you is je en taki is zeggen. In de spreektaal zeggen we me verstaan san je taki. Mi no e verstaan you. Mi no e verstaan you. Ik begrijp je niet. Mi is ik, no is niet, verstaan is begrijpen of verstaan en you is je. In de spreektaal zeggen we ook mine verstaan you. Mine verstaan you. You e verstaan. You e verstaan. Begrijp je het? You is je, verstaan is begrijpen of verstaan. Deze zin zeggen we altijd in de spreektaal als je verstaan. Dus niet you e verstaan, maar altijd je verstaan. You e verstaan, san mi etaki. You e verstaan, san mi etaki. Begrijp je wat ik zeg? You is je, verstaan is begrijpen of verstaan, san is wat, mi is ik, taki is zeggen. Ook deze zin trek je samen in de spreektaal. Je verstaan, san me taki. Mi sabi. Mi sabi. Ik weet het. Mi is ik, sabi is weten. Dit is een korte zin die je gebruikt als reactie. Dus als iemand wat vertelt en je weet het, zeg je mi sabi. Een korte zin, maar heel belangrijk om te weten. Mi no sabi. Mi no sabi. Ik weet het niet. Mi is ik, no is niet, sabi is weten. Dit is ook een hele belangrijke zin om te weten en ook gewoon een korte reactie op iets wat je niet weet. Je zegt gewoon mi no sabi. Mi denki. Mi denki. Ik denk het. Ook een korte zin waarmee je makkelijk antwoord kan geven. Mi is ik, denki is denken. Het vertaalt letterlijk naar ik denk, maar je kan het ook gebruiken als ik denk het. Of je zin zo beginnen en een hele lange zin maken. Mi no denki. Mi no denki. Ik denk het niet. En dit is hetzelfde als mi denki. Mi is ik, denki is denken en no is niet. De no maakt het ontkennend. Dus ik denk het niet. En je kan dit ook als één reactie gebruiken of een lange zin ervan maken. Libi atoriere. Libi atoriere. Laat het hoor. In de spreektaal zeggen we eigenlijk lib atoriere. En libi is laten, maar ook leven. A is het. Tori is eigenlijk verhaal. En jere is hoor. Dus lib atoriere. Akaba. Akaba. Het is klaar. A is het, kaba is klaar. En als je het combineert is het akaba, het is klaar. Dit is gewoon een korte reactie die je kan geven. Je kan ook een hele zin verder maken. In de spreektaal zeggen we gewoon akaba. Aboen, aboen. Het is goed. A is het, boen is goed. Aboen, als je dat samen combineert is het is goed. Dit is een zin die vaak wordt gebruikt in de spreektaal, dus het is goed om deze te onthouden. Aboen. Anotrobi. Anotrobi. Geen probleem. A is eigenlijk het, en no is een ontkenning of geen, en trobi is probleem. Als je dit combineert zeg je geen probleem. Anotrobi. Trobi no de, kan je ook zeggen. Kaba. Kaba. Stop. Nou, kaba is gewoon een zin die je zegt als er iets aan de hand is. Zoals je dat ook in het Nederlands zou doen. Als iemand moet stoppen of iets moet stoppen, dan zeg je kaba. En als je Spaans of Portugees kent, dan herken je dit woordje. Migado. Migado. Mijn God. Mi is mijn. Gado is God. Samen is dat migado. En dit gebruikt men vaak als ze iets zien waarvan ze schrikken. En net als in het Nederlands wordt dit ook gebruikt in Sranang-Tongo. Kongja. Kongja. Kom hier.
Kom is komen. Ja is hier. En dit zeg je als er een gevaar is of iets dergelijks. Zeg je kom ja. Zodat de persoon weet dat de persoon meteen moet komen. Kom hier. Kom ja. Arki. Arki. Luister. En ook dit gebruik je als er een noodgeval is. Als het urgent is. Als het heel belangrijk is. Luister. Arki. Gebruik het niet zomaar. Nogmaals, als het belangrijk is, urgent is, er is iets aan de hand. Arki. Lukuja. Lukuja. Kijk hier. Luku is kijken. Ja is hier. Kijk hier. Lukuja. En dit zeg je ook als het heel belangrijk is. Stel je vindt iets, stel er is brand, dan roep je Lukuja. Lukubung. Lukubung. Pas op. Luku is kijken, boeng is goed. Het vertaalt letterlijk naar kijk goed, maar het wordt gebruikt als pas op. Dus ook hier als het dringend is, gevaarlijk is of wat dan ook. Luku boeng, pas op. Je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranang Tongo.